kregen om 5 uur, ongeveer 5 uur een melding van een boerderijbrand. Nou, toen wij te plaatse kwamen, toen was hij al helemaal uitslaand. Daarop hebben we een grote brand gemaakt, inclusief groot watertransport. Het is een pleats, een borkerij. Ben er beesten bij belutsen? Er zijn wel beesten bij, maar die staan in 3 schuren erachter en die hebben we kunnen behouden. De schuur, daar is niks mee gebeurd nog? Nee, daar hebben we direct op ingezet en die hebben we kunnen behouden. Het was een grote brand? Het was een grote brand. De boerderij zelf is helemaal verloren gegaan. Mede ook omdat toen wij kwamen was hij al uitslaand helemaal. De bewoners waren nog in de pleats? De bewoners hebben zelf gemeld en die hebben zichzelf in veiligheid gebracht. Die zijn naar de buren gegaan. Heb je enig idee waar de brand ontstaan is? Nee, daar kan ik niks van zeggen. Daar zal de politie zich wel druk om maken. Wie het makkelijk te bestrijden? Nee, moeilijk. Want het probleem is water. We hebben op een gegeven moment bij de Tieke, dat is een kilometer afstand, hebben wij water vandaan moeten halen. Middels groot watertransport.